Oh jongens, een dino in Christlongen. Christman bovenop de dino. Heet het bij hem thuis extra? Ik zit nou in twijfel. Zeker het oproemen of zeker hem weg van bovenop? Want hier zijn we naar boven om te chillen. Ach, Nee. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Maar hier eens even zien wat ik op visite ga. Niels. Hoi Niels. Niels is hier aan het watchen met Ildau. En je ziet mooi te zien naar de Christ. Wat gebeurt hier al? Die mooie draaien. Ze sneeuwpop. Een kok. En een grote sneeuwbal. Een kipop. En een Christbeer. Een kipje. En al die mooie lichtjes. Is dat wel Niels? Kapjes. Maar dan kijk muziek, jongen. Waar zit ik een muziekje in? Hey? Zullen we eens zien? Zo zien. Kijk, een mooi doosje. Muziek. Leuk, hè? Opbouw. Mooi rondjes draaien, zie je dat? Ik ben al een doosje. Mooi, hè? Ik heb er wel liefst popjes, hè, volgens mij. Tja. Tja. Moet je met een popje? Krijg je nog een Christmandje? En nog een popje. Tja. Ik kan maar stappen. Ja, die kan er ook wel bij staan misschien. Of je hebt het hoeske. Oh, die moet echt maar draaien, ja. Master Sjen, wat een feest. Oh nee. Dat is gezellig. Oh nee. Oh nee. Zo Sjen, kijk nog wat bjemkes. En nog een hoeske. Hoeske en een bjemke. Nou, Sjen, wat een mooi vinden. Oh, je valt om. Steen, joh. Ja. Past er wel bij? Hierachter is hem krijgt steen. Met Bianca keer ik wel steen. Zo. Oh. Boem. Nou, die vermijdt je wel even. Ik zal even een bult mijn wasken opvouwen. Leuk. Gezellig even, nou. Zit ik binnenkort in de klas, dus beide nog naar de peuter. Wel leuk om te zien. Vroeger bad ik altijd met Sinheid, met Arjen. En nu bad je hem ook wel, dus dat is toch wel heel geinig dat dat sangiert. Oh, boem. Ga je ervan? Oh, nee, hè. Oepsie de poepsie. Gaat er heel dit boem? Ja. Oh nee toch? Ja. Met de dino even hoor? We gaan een hele leuke dino jongens. Mag ik mijn broer zeggen Niels? Ja, maar Niels ook wel mijn bordje toch? Ja, die is voor zaken, want mijn Niels wil mijn bordje voor zaken, dat mij wel. Oh jongens, een dino in Christlongen. Christman bovenop de dino. We hebben wat anders als een aardslee, jongens. Bovenop de dino. Oh, koffie. Ja. En wat maken ze toe? Taart? Oh, lekker. Oh, lekkere koffie. Nou, misschien wel Ildo. Ho. Ja, misschien wel Ildo. Ik wil een bakje koffie, hé. Dat is lekker. Ja. Nee, maar het koffie. Lekker. Als het koffie, tjoch. Oh, heel lietse koffie. Maak ik een beetje lietse koffie? Oeh, lekker. Nom. Met de muziek hoor. Met muziek kan je maken. Met de keuze, hè? Hoe het werkt. Bluetooth mode. Nou. Zet ik even de telefoon erop. Nou. Tjom. En een muziekopzietje. Je pakt hem net, hé. Hoe net?
Monet. Hij is toen hinder. Cool. Ik zet blijven naar horen muziek, want deze won net helaas. Je won net verbinden. Ik denk dat er mij jouw telefoon verbonden zit. Is de winkel in Hilda? Huh? Je deelt op de winkel in. Nee. Heel dat mooi tas om. Ik kon niet, mam. Pas het lekker. Nee, ik kon niet. Mag ik helpen? Dit dan, mam. Zo, zei je. Dit dan. Mam, zo. Een beetje tape. Een beetje tape. Een beetje tape. Dit is Ik leuk. heb wel mooi op die trui hier zo. Ja. En wel hier. Een glittertape. Dit is Wauw. een bonnet. Nou jongens, en Niels gaat weer naar huis, hè? Niels uitzwaaien? Ze mij aannemen de slachter het hoer, want die hebben er een grote chaos van maken te jaren. Je hebt maar mooi blatten, hè? Ja, vind je het leuk met Niels? Ja. Aan zijn bedje kussen? Een juf? Juf? Ja. Mama is wel een juf. Nee. Peter. Naar de peuter. Komt Niels, hè? Ja. Oh, Sjen, kom eens erom. Ik jij al wat. Zij. Doei! Hè? Kom eens nog een keer op een dik. Nou Niels, onthoor een keer. Bist tot vlaggen, Hilda? Ja, wacht. Dan moest ik even wat vertellen, toch? We zitten aan goeie. Hoe goeie is Waar bist u? Ida. En hoe oud bist u? Een vraag. 2, hè? Hallo. Ja. Blauw. Blauw. Tafel. Kom. De bel. Hoes. De man. Eigen. Appel. Tussen. Kiwi. Mooi. Hallo. Mooi. Goedemorgen. En naar je daar, Wie stond voor? Ja. Ah, nou, hey hoi. Heb maar weer een speeltje doen. Ja, Ja? Mem had alles opred. Alles weer omkat. Dit is nog even. Speeltje doen? Maar een pakjesmaatje, hé. Maar een holtje en een buikje en fotjes, maar een zitje. Ja, vastje. Ja. Zo, dit zijn kikkerfotjes. Is dat? Zo, een kikkerbuikje. Dan moet je erbij doen. Weet je het de buik? Daarbovenop. Heel goed. En we met een kikkerholtje. We met de hollen. Hoosje. Wow, ik dit al. Kikker had een kroontje op huisje, is dat? Ja, kijk. Koos op. Tada! Tada. Een kikkert. Kijk het. Kwak, kwak. Kwak. Maak het mem de beer. Ja, mijn beer. Mem maakt de beer. Welke maak je toe? Wat hebben we daar? Oh, skipke. En een vos. En een barretje. Oh, wat schattig. Ja, dit is wel green, maar die heb je de kikker. Dat is een naaier. Zit om je ma. Je tussen. Zo. En hij heeft ook een roze buikje van de barig. Kom je, hast du die? Een roze. Ja. Dank je. Zo. Het is wel een beetje... Shit is hier bij de one, denk ik. Of nee, net. Mem snapt het even net zo goed. Het is best moeilijk. Ja. Ja. Ik ben moeilijk. Het is best moeilijk, jongens. En dit al, mam. Nee. Beetje gekke Ik vast. val nog. Gekke vast, toch? Maar wat een luw. Oh, kijk kant. Een luw. Doe. Dit is een kant. Dit is hier bij de krokodil, denk ik. Je denkt krokodillen hollen tas? Ja. Hier. Krokodil. Nee, stop.
Net. Stop. Zei ze stop? Hoentje. Mijn hoentje had dan je buikje. Zo, dit is een wit hoentje, denk ik. Zo. Zo. Hoentje. Woef, woef. Woef, woef. Oh, of had hij een rok hoor? Oh, een aap met een rok? Dat is toch nuver? Ja. Dus doe deze meidje. Nee, kinnet. Kist u dat net? Kinnet. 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 Kist toch net? Maar ik het wel? Zie dit Nee, nee, Deze was net? nee. Een oren? Welke was dan? De leeuw? Leeuw. De leeuw? Leeuw. Met nog een leeuwenbuikje. Nee, een boekje. Boekje. Tada! Nakker. Vos. Vast. Wat zit ertussen? Heel goed. Klasse, meid. Tada. Tada! Een vos. De minkel nou. Flamingo hebben we net. Zit die het hierbij? Ja. Die het erbij? Ja. Die het erbij? Ja. Die het erbij? Ja. Nou maar de fotjes. Maar doe de fotjes dan. Ja. Waar zo'n die beheer, denkst? Die welke? Steven zitten in heel dat men vindt het een beetje gevaarlijk. Ja, komt de dekkel. Goed zo. Heel flink. En waar je die bij denkst? Ik weet het. Wie dit is mijn tasje? Ja. Ja. En deze. Debbie? Nou, met hem één kaartje hoor. Dat is wel een beetje nuver, toch? En die Oh ja, shit, wie ben je hier vergeten? Bij de beer. De beer hier nog je voetjes. En dan hebben we een vos. Wat? Pietje. Pietje. Een octopus. Pers. Ik denk dat dit een... Ja, wat is dit? Hert? Het. Geen idee. Een draak. Da. Pandabeer. Pampeer. Leeuw. Leeuw. Krokodil. Krokodil. Hondje. Muntje. Beer. Beer. Skiep. Kip. Gaan we alles weer oproepen. Gaan we dan bal eten. En dan eerder een bedje. Hè? Ik ook mijn mouw. Ik hou die schat, ik hou die. Leeuw. Alles werd ontkant. Zo, even in de rust. Druk een mannenhoorn. Druk water met Niels. Nou, even lekker fles in de haan, even lekker koesen, hè. Even chillen. Open de pop. Open de pop. Een bedje? Ja. Ja. Lekker bedje koesen. Ja. Ze zien dat al die knuffels er nog binnen. Oh ja, bed lijkt vol. Piet. Daar leven. Lekker sliepen, schat. En vanmiddag. Lekker koesen. Muziek aan, hè? Lekker koesen, meid. Nou, die light. Ik zit nog hut en de slag door de keet. Dan zie ik vast even de Christ-outfits uitziekje van Joen. Want Joen had zaken in Tjerken met zijn jongen. Dus dan mogen wel je netjes klaar komen. Dus ik zal even wat Christspel, bilkenziekje. Vanmiddag met zaken eerst nog even naar de kapper. Even hier weer in de pronk van de vakantie, van de Christdagen. Dus ja, eigenlijk is dat het enigste. Dus ik zal nou nog even slag door het hoes. Daar ging je net mij vervelen, dus ik zou zeggen, onsa. Nou, goeie, daar ben ik bij. De kleding uitzocht. Als het goed is, komt er zo nog een bloesje van zaken binnen. En anders wordt het een trui, echt goed. En nog toe zaken, die is weer thuis. Nou, dat kist wel shit, zeg maar. Die is je saai uit het spulsketten. Ik ken ik wel toestand keer zeggen, hing je de jas op en zet de schoon in de kast. Maar ja, het werkt het nog net helemaal, zeg maar. Giet het bij hem thuis extra? Dus ik zit nou in twijfel. Zeker het oproemen of zeker hem weer van bovenop. Want hij is even naar boven om te chillen. Ach, voor deze keer doe ik het. Ik strik me weer hoe het gaat. Zo moeilijk is het net, hè? Nou, en deze dat doe ik meestal. Ik heb bijvoorbeeld dat tromkespul uit. Dus die doe ik altijd zelf. En een briefje. Dit is van Joen, denk ik.
vergeet je bon niet mee te nemen. Nou, zo. Ik zal Ildo even een bedje halen en dan gaan we op naar Ljout, zaken naar de kapper. En dan Joen hebben we Christviering van Zakensies kwallen. En nog een leuk feitje, want wij moeten aanstaan de auto van tante Ilse even broeken. Want mijn auto is voort. En dat was mij een hele mooie reden, want wij hadden een nieuwe auto gekocht. En die kunnen we tak een weekend ophellen. Dus het is eindelijk zover. Het wie echt wel heeg tiert. Ik zei van, we rieden dit zo wel online, maar nou, de auto weer wel online, maar de motor nog lang dan net. Dus hij bleef met erin. Het plafond kwam al naar beneden. De ruiten woonden met goed iepen en dicht. Dus we zijn nou toch wel echt heeg tiert. Nou, we hadden verbouwing op een rit, dus we zijn, ja, dan is het nou tijd voor een nieuwe auto. Dus ik hou hem nog even in spanningen wat het worden is. Dat liet ik je natuurlijk zien zodra ik hem ha. Maar ja, ik was dus even een paar dagjes zonder auto. Gelukkig ging die voor Ilse broeken. Dan weet je fot, nou ja, hoe gauw je wend bent dat je een auto hebt, zeg maar. Want, nou ja, nu had ik een paar dagen net en denk van, ja, ik zoek mijn zaken naar de kapper, hoe maakt dat? Tak een weekend heb ik dus mijn nieuwe auto op en ik hou hem nog even in spanning en ik ben echt super blij ermee. Hey, via te abonneren en te liken. Nou jongens, Ildo is weer wekker. Helemaal in tenue. Hey Vetje. Oeh, Vetje had een skoegje pakt, is dat? Ik denk net dat oma Tjibbedij heel blij mee is. Oh nee. Oh nee. Nou, die kan wel in de kliko. Ik zet hem er maar vast bovenop. Oepsie de poepsie. Nou, wij gaan op naar Ljout voor een nijkapselva. Sjaki, lukt het leven? Je moet doen in de circus, jongen. Moet je hem jongen, hè? Cindy? Ja. Ja, met mij. Ik ben misschien nieuwsgierig wat je hem instudeert, hè, jongen? Nou, we zijn bij de kapper. Hilde vermaakt het mij een klaaifilmpje. Wat is dat, geen klaai? Ja, hè? Mooi. En zaken die wordt onderhand gedaan, dus dat wordt vast heel mooi. Moet ik mij net bij die zitten? Ach, ja. Hé? Sorry. Wat is dat? Zaken mij hier? Ja. Cool, hè? Zaken maar. Zaken wel heel schön, sterker. Mooi? Mooi, hè? Hey, doei! Nou, kom jongens. Kom stil daar. We stonden door tegen zaken. Doei doei. Tot door een keer. Nou jongens, zaken zijn hier. Is er helemaal klaar voor. Ga zin in, Joen? Ja. Wij gaan gauw op naar huis. Dan zit ik even wat macaroni klaar, meidje. Lekker, lekker. En dan alweer in de krieskleer stekken. En dan gaan we Joen op naar de kerk naar zaken zien. Versjes luisteren. Ik ben heel benijd. Ja, doe zit over mij de hele squallen. Ik ben heel nieuwsgierig. Ja, zaken het zie je, hè? Waar is het in het zie je? Gaat mijn bel aan. Ja, die mij met delen. Nou jongens, wij gaan op naar huis. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauw doen, kom mee. Heb je het net de chiller te downloaden van de tablets of de telefoon. On tonight vlog. Aju!